Zo is die zingen deden, dat denk ik van dat schijn. Om te denken dat we hier alle top zijn, zo met schijnen hard te zingen, dat ik zie God zien kent. Dat en dat alles op deze eer, right? Maar we dat eenmaal zijn zo met vrede klaar, dat we zijn met volle hals zingen, ik zie God zien kent. Zijn maar veel. En wanneer ik zei dat je dat dan met irgendwat, kleine woord, maar je doet het met ieder afstand, dat je het met je hang bewijzen, dat je zijn levendig, wakker en dankbaar daarvoor. Dat het ons bewijst van die dankbaarheid niet laten uitsterven in ons leven. Weet je voor wat we op hier dankbaar voor zijn? Dat ons verschwingen im leven. Het karakter van een studie, dat has een strome plant. Die plant krijgt niet rein, anders dan door de uit is. Het is vielleicht in het dag, maar de zon kan er beter bij. En maar die stuurt niet wat je uit. Die stuurt wat die verschwingen. Als het een bloemstuur is, dan is het een tomatenstuur. Waar die stuurt, mat je was het. En dat is wat dankbaarheid dat te dat wat we krijgen. Zo we wakker zijn aan het leven. Dat we niet worden something weertvol het verleren. Bloos zijn we op hier met danken daarvoor. En ik heb vandaag nu wordt je gevraagd, als ik dit thema wil wel hier nog moet brengen, wat ik niet alleen had op een andere stad te brengen. En ik zei, sure, dat we kunnen doen. Van, waar is de Heilige Jezus? Dankzij haar, ik kan feilen, wat ja, dat ändert zich hier klimaat niet zoals ik dat zei. God vreet zich, wanneer we van hem reden doen. God vreet zich, wanneer we worden van hem Heilige Jezus reden en aan dem worden beter channeleren. En dat is mijn herzelijke gebed, dat we worden vandaag een indruk krijgen van waar de Heilige Jezus is. Op zo'n oord dat we worden van hier weer immer anders reden van hem als het wat hier te hebben. Want dat is wat openbaringen doen. Dat je afstand een aanzicht even denkt en doorop zijn we rijdt hem van hier weer een andere zeugnis te hebben als wat we benut gehad. Ik wil je gleich een vraag te stellen vanop en nood. Dat ganz aanbraktig zijn daarmee. En dan moet je met een hand opheffen dat bij jou van het juist en van nee is dan niet hand opheffen. Hoeveel van jullie kunnen zeggen dat je helemaal en welke tijd van je leven je zich voelt, je really je klein met al zeggen over angst veilen, want van Heilige Jezus gereed wordt. Dat is ziemlich anders zijn. Dat real zijn met mij. Hoeveel van jullie kunnen zeggen, je hebt zo'n tijd in je leven gehad, waar je really met je angst veilen, wanneer zo van hem Heilige Jezus gereed worden. Is er irgendwer? Dan weer twee zijn we hier. 2, 3, 4. Oké, dat is van mij. Oké, dat wordt niet meer. Wees ganz dries met zeggen, ja, dat heb ik really met je struggle in mijn leven. Wees ganz vrij met dat, met hand hoe op te hebben, zeggen, ik kan mijn tv's, als hij valt, wanneer van Heilige Jezus gereed wordt. Good. Oké, dat is wat ik op rekenen deed. Als het dan uitzakt wat we maar zullen een thema hadden van. Eigenlijk dat is wat aan slijden heeft je vraag, als er wel een beetje meer van dat hier. En nu is het schijne denk ervan. Ik wil gleich dat een plot ietsje te lezen. En vielleicht had ze het even rijden. Hier is een interessante band wat hier voor dat. Vielleicht er nu bij. Alright. Ik weet niet, als het spannende wel hier een kite vliegen of wat je verder. Hier vliegt langs, daarna band vliegt er voorbij. Zweeft hier even, ja, maar zo vielleicht neemt de wind dat maat. Goed. Alright, dan moeten we aan de vandaag Johannes 16. En we worden, om mijn hoofd zijn verzegt die hierin te houden, je niet wat troubelen. Want wat veel, ik heb iemand samen gevraagd om mij wat aan verder brengen. Ik had het meest dergecheckt met zingen alleen. Johannes 16, vers 1 tot 3. Ik heb je dit alle gezegd, dat je niet van geloven ehren zullen. Ze worden uit Judenscholen, wie wordt het onze kerk? Waar we juist geleerd worden. Ze worden uit de uittonen, uitsluiten, en er wordt een tijd komen dat je menen
dat die meinen, ze doen God einen Dienst, wanneer ze je dood maken. Je zegt, zij graf. Ze geloven, ze worden God een dienst doen. En dat worden ze doen, wil zij niet meenen voor dat tjanen en ook niet mee. Dat we tjanen als hier dat weggeweerd hier bijna. Waarom worden ze deze dingen doen? Dat zij, wenn ze mijn vader niet tjanen. Denk er met even na. Zo'n dingen ga je al je zijn en je heert en beleeft. Some van jullie hebben nul bekende wat er some van de schwierigheden er kunnen doen, als wat de grootste leest ha. Uit die gemeentes rit je doen worden, wenn ze zich aan Jezus gehouden. Zijn ze dan hier wat het veilig aan wat het is, oké? So dat is niet een vreemde spraak. De Bijbel redt van dat. Johannes 16. Hast du Johannes 16 gelezen dat passieren wird? Oké. So, Johannes 16 zei dat er worden tijden komen, we worden uit de gemeentes rutten, die worden die aanbrengen willen, die worden die niet willen met aangaan, en ze denken ze doen God te gevallen dat. En Jezus zei, en mijn Bijbel is het rood geschreven, Jezus zei, dit worden ze doen, dit is een oorzaak. Ze tjanen dem Vader niet. Oké, well, dat is een wichtige zaak. We gaan het nächste wieder lezen. Dat staat in de nächste, de vers 6 en 7. Wils ik jullie dit gezegd heb, en is jullie wat treurig geworden. Maar ik zei jullie de waarheid. Voor jullie is dat goed dat ik wegga. Dat is ons een beetje zwaar aan te denken. Dat is goed voor jullie. Dat is Jezus wat hij zegt. Dat is goed voor jullie, wanneer ik wil weggaan. Wils, wanneer ik niet wegga, komt de trooster niet naar jullie. Wanneer ik overga, wil ik jullie den schenken. En hier wil ik wat van zeggen, van hier. Nu ga ik nog waar aan de vrouw. Ik wil wel, want je wil ganz mijn woord geven met jo als hand opheven, nee is bis hand ingehouden. Hoeveel van jullie hebben zich al mag me gewenst? Dat zij nog maar willen gaan, ziet bij ziet met Jezus tot me van de walk gaan. Of dat je wenst dat Jezus wijst zich maar ganz scherpelijk op, verdi, bidi, en wie moet bidi. Vielleicht daarna weer de storm zo hard voordeed. Oder dat eigenlijk wat je ging wijs had je had. Oder bloos zo maar hast me een tijdje gehad, weer weer gelijken, want Jezus moet haar weer maar herkomen. Dan ga ik hem op die jacht. Ik wens ik kan met Jezus help, dus dat ziet bij ziet help moet zijn. Oder ik wens ik kan dus dat moment allemaal some dingen vragen. Wer kan hand opheven dat hij heeft voor mij zijn verlangen gehad? Yeah, thank you. Because he does that, Harvey. Zeker, maar niet aan het verstaan aan de upstairs, Harvey. Oh, mij maar pro, oké? So, ai. Jullie hebben het zo gegaan. Wat de schrift dan is voor de verlangen wat je hebt. Dat is een zeer fijn het verlangen wat je hebt. Wat je nu nog hebt. Dat is een zeer waardevolle verlangen. Dat je een verlangen hebt met Jezus hulp te ongezicht te reden. Of met hem hulp te gaan. Maar dat moet terug naar de Bijbel. Waar we dat vandaan maar van harte te zijn krijgen, wil Jezus ons dat weer erklären. Wanneer hij hier wil kunnen zijn en ons te ongezicht wil wat vertalen. Dan wil hij zich dit te mij in die zaai vandaan. Dan wil hij zeggen, ik zei jullie de waarheid. Voor jullie is dat goed dat ik wegga. Voor jullie is het goed. En in Engels zegt het, dat is beter. Dat is beter voor jullie, wanneer ik wil wegdoen, als wanneer ik wil blijven. En met jullie zijn en met jullie hulp langs een weg gaan te fout. Met die hulp en die stund zetten we de zware stunden hast. Dat ik ga een beter voor die als wanneer ik wil blijven. Dat verzekerd te begrijpen. Dat is de Bijbel wat ons het wijzen. Dat is beter. Voor jullie is het goed dat ik wegga en ik leg het weer goed in bij avonds. Mij is dat niet ganz schijnig genoeg zoals het Hebreeuws brengt. En het Engels zegt het zo zegt, it is expedient. Dat is neidig dat ik wegga. Wilt wanneer ik niet wil ik niet dem trooster kunnen schenken. Maar wanneer ik wil, we het nächste lezen. Nächste wat zijn Johannes
16 vers 12 tot 15. Ik heb jullie nog veel te zeggen, maar je kunnen dat nu niet vertrouwen. Zoals weer hij stel. Maar wat wil hij wilt vertellen? Want hij had op de oren en op de harten gekregen te nog mij vertellen. Dat komt op een moment waar hij bloos zei, ik ga voor je vertellen. Wat je wil, want dat is wat in ervaring kunnen. En dit is voor mij dat met afrieten dat. Wat zal ik te jullie vertellen? Want hij zelf zei, dat is de tijd waar ik bloos wil stil zijn en dat wil we laten eerst passeren. Wanneer je dat is waar in werkelijkheid beleven, dan wil ik je weer aan de dingen openbaren. Maar wanneer die kan nu niet langer vertrouwen, maar wanneer Jezus die waarheid is, komen wordt, die wordt je te volle waarheid leren. Ik kan nu niet langer, zegt Jezus. Je is dat allemaal im kop. Je verzekert dat dicht te denken. En dat helpt niet dat je naar mij zei. Because dat wel niet zo recht te hard te gaan. Dat brukt den Heilige Geest dat je te hard kan gaan. Nu dat het plus kop vol wordt en dat staat bij de uren even. Wat helpt het dan? Waar we leren dat je dat wordt ontvangen te hard te gaan. Dan worden we in al de waarheid ontvangen te openbaren. Hij wordt niet van zichzelf reden. Hij wordt bloos dat reden wat hij gehoord heeft en wat je zei wat nog komen zal. Dat is ook een zeer wichtig pad wat hij eran zei. Hij wordt je zei wat nog komen zal. Wie is dit? De Heilige Geest. De tweede. De nächste. Vers 22. Oh, we hadden niet wat hier. Hij wordt mij verherrlijken. Hij wordt van mij nemen en je dat zeggen en duidelijk maken. Maak je dat? De Heilige Geest wordt van dat zien je nemen. Whatever Jezus alle reizigheid heeft, want we willen hem buurstapelig met te nemen. Hij heeft zich alle soorten schijne dingen reizigheid. Hier is alle soorten dingen, die zijn het niet meer. Je weet niet wat hij alle krijgt is. Man, dat is interessante dingen hingen. Je gelooft me dat gelijk. Hier is alle soorten interessante dingen. Je wist dat gelijk, zie? Dat we vrij komen wat je niet van aanwisten. Oké. Hij wordt je wijzen wat Jezus niet is. Hij wordt van dat minje nemen en wat je dat openbaren. Kost 3 verstellen van een Heilige Geest wat zijn, die wordt vrijheid hebben van Jezus zijn wijsheid, kracht, verstandnis, leven. Nou, wat de opname was, whatever te het zien je hier dat de Heilige Geest heeft vrijheid van die dingen te nemen en die te wijzen. Hast du dat al gezien? Hast du dit al gezien? Hast du dit al gezien? Hast du dit al gewist? Hast du nicht mal dit gevraagd, dit wat die wilt wijzen? De Heilige Geest sagt, check, maar Jezus heeft zijn stil. Wirst du dit zijn? Fehlt die van dit verstandnis? Fehlt die van dit een openbaring? Fehlt die van dit een idee wat het ook is? Hij heeft vrijheid, wat Jezus zien is te nemen, anstatt te wijzen. Dat is wat de Bijbel zegt. Alles wat de Vader heeft, is mijn, zegt Jezus. En vandaar heeft de Heilige Geest vrijheid, je te wijzen. Waar we de Heilige Geest hebben, fehlt ons er aan hem. Door wij en zeg ik, hij wordt dat van mij nemen en je dat zeggen. Hij heeft behouden wat hij zei, dat is neidig dat ik wegga. Omdat deze dingen worden in ervaring kunnen. Wanneer hij niet terug wordt doen en weg wordt zijn van hier, en niet de Heilige Geest wordt checken, worden deze dingen uitblijven. En dat wat hij wil willen, wat we willen beleven. Oké, next. Vers 22. We gaan een beetje de biet eruit nemen, niet te veel tijd nemen vanavond. Maar neemt je Johannes 16 mal ganz van harte, zet je het mal door, leest dat mal werkelijk daar. Laat het mal dieper te harte gaan, wat Johannes 16 zei. En mijn Bibel is dat eruit geschreven, dat je hebt mij aantekenen, dat is Jezus in weer zelfs. En dat is about het klaarste weg hier, wie Jezus heeft van Heilige Geest gereed. Doorween zijn die nu ook treurig, maar ik wil je ware zijn. En dan wil je van harten vrijen. En de vrede zal je China wegnemen.
Stemmt dat met die leven taub, dat je een vrijheid hast, wat die China kan wegnemen, oder kan somebody komen, eine treue Geschichte vertalen, dan is die de vrijheid weg voor de nächste 7 dagen. Oder komt somebody aan en wil die al waar irgendwas verhouden, wat hij al 10 jaar terug of zo ver te houden, en wil die oude Geschichte afvertalen, en du kannst bloß nicht terughouden van de vrijheid dagen, die hart, die smile raakt, zo raakt breed op, en ze denkt, man, even dat draait die naar ram. Ik heb zoveel vredelige jaren gehad naar hem. Ik heb dat niet eenmaal waar trouble gemaakt. Nur dat ik me naar die tijd en zei, you know what? Ik heb van hart de busheid onder vergat. Ik heb die om vergeving gevraagd. Ik voel ze actie en mijn hart zie ik daar vrij van. Die draait naar zwaar met. Die vrijheid je niet weg te nemen. Maar de eenmaal met de rechte vrijheid ongeveld wordt. Nu komen we bij toe, we hadden nu de Bijbel gelezen. Wat Jezus zei, wat wichtig is dat hij de Heer Jezus kon checken. Nu is de vraag. Tja, wie dat dan in ons gedagnis ramdrehen? Want wie hebben zo gedacht, wie willen nog maar samen irgendeine tijd nog moeten met Jezus te gaan. Jezus kan de mij dit maar wijzen, zei, erklären. Er kan bloos maar met mij dat durch dit zware ding durchgaan. Want Jezus zegt, ik wil je wat beter checken. Hey, thank you. Dankzij Jeff, dat mijn chamber is, dat niet wat struf wordt hier. Zolang ik dringend reden, fan warm blijf, dan gelijk wat het schaffen. Jezus heeft gezegd, ik wil je troosten. Je kan het zo gaan, een man, want Jezus leeft waarom blijven dat als terug worden. Nu fehlt het, want wie dat willen kunnen begrijpen, dat hij heeft gezegd dat ik wil dat beter maken als wanneer ik wil blijven. Want hij, en deze 2000 jaar wat hij als nu al weg was, want hij wil blijven voor 2000 jaar. En wanneer nu is hier dat hij weer nu voor de laatste 36 jaar, somewhere in Israël of somewhere in Australië wie was, wirklich wist u verzekerd aan te komen. Oder wanneer du hier dat hij weer door in Salvador, of vielleicht al bij Guatemala, al manchmal, en wie al manchmal hier bij Honduras gekomen wordt, nu wordt best onze verstand die er hand voor. Wirklich wist u bij hand zijn. Dan ben ik naar Jezus. Because du wirst eine Frau wel beantwoorden, niet zo? En vielleicht een fijne maaltijd hebben. Dat is wat Jezus zei. Hij heeft fijne maaltijden doet, want hij is maar really een beetje wel houden, niet zo? Maar als je maar recht hungrig worden, dan je kan met pura geld en met alle je shit en fast sandwiches geven. Eigenlijk wat hij dan niet had, weer ketchup. Maar nowadays moet er wel ketchup bij zijn bij fijne sandwiches. Maar Jezus heeft fast sandwiches eruit, want dat is er aan zijn. Wie wirst du zijn, wanneer Jezus nog aantarpelijk op deze eerd weer? Wirst du tevreden zijn met hier in Spanisch lokaal hocken? Du hast eine Frau, wat die wichtig is. Du hast eine Bibel gelezen, dus een vrouw 38 jaar krank weer. Die moet zich am weg door nog aan en mangt de grote het mensen kroop te knijst inger aan, want ze best moet kunnen Jezus komen en hoopt dan eenmaal om hem dan te scheren. Du wirst weg zijn. En Jezus zijn plan weet niet dat we weer ons alle top dringen. Zoals vlees doen, maar als er recht zakkerig wordt, dan komen we alle op een steed top. Nou, hij zegt, ik hou wat beter verdient. Dat is wat ik je wel verzekerd te horen te laten. Jezus zegt te die, ik hou wat beter voor die. Lang de niet naar dat irdische wat ik via, lang de naar dat wat ik die schenken wil. Nu is de vraag, waar is de Heer Jezus dan? Wanneer wordt hij zich openbaren? Wil we dem te zijn? Wil we met hem te doen? Dan vangt de vraag om geniet aan hoog te komen, right? En mij schijnt het nog een zeer, zeer zware ding te zijn, te een verzameling dit te vertalen. En we redden het nog waar ganz af. Wat zal ik van hem Heer Jezus vertalen? Wanneer Jezus te zijn jongeren zegt, luid bloos moment in Jeruzalem. Als Jezus een hek voor wil, dan zegt hij te de jongeren, gaat bloos terug bij een stad aan en luid hem om. Hij had eerst al gezegd dat als al zoveel is wat je vernemen kan, hij had gezegd dat wat je wordt komen,
wanneer de Heilige Geest is gekomen is. Zo zij zullen leren, dat zij weer een kracht krijgen. En zo gaan naar Jeruzalem. En Christus je nu doen, je zaten en leren. Christus je doen. Maar nu wordt voor een ringanse minuut, we wel stilstaan. Dat we een zeer lange minuut voorkomen, because je leren krijgt nu dat moeten verstaan. Wat wil Jezus zo wichtig zijn, dat hij wil wegdoen en dat hij wil zeggen, ik wil somebody checken. Dat wil we ontvangen, je bedsval te leren. En we zeggen, Heer, maak ons rijden voor dat wat om komen is. Heer, wanneer er something is wat er beter is als dat du hier wees. Jezus, wanneer er something is beter om komen als de tijd wat we die had geleerd, dan maak ons hart rijden, dat we dat worden ontvangen te vernemen. Dat wanneer die tijd door is, dat we dat niet worden uit de steg gegaan zijn. Hou ons dat als waardig aan, dat we dat worden aanworden, wanneer de kracht is geschonken has. Wenn ze hadden geen idee wat ze nou leren deden. Zij wisten niet van waar het wil russelen, of waar het wil gaan, of waar het wil zijn. Jezus had het gelijk zo klaar gezegd. Hij zei, leert daarna. Which meint, heb een verlangen daarna. Zie wakker. Maak je hart op en rijd ervoor. Dat ik mijn verspreking aan die leven wat gaan ervaren. Ik wil je een beetje wat erklaren van waar het helpt dat je beter wordt dat vernemen. Waar is de Heilige Geest? Je weet dat wanneer een mens sterven heeft en dat de zeil en de jas wat de mens heeft, dat hij dan de charpa verloten. Als je dat halfweg klaar, wanneer een mens sterven heeft, dan is de charpa dan een eindje van dat jas zal je leven waar we zijn. Ik zie God zijn kind en God neemt niet vlees aan. Hij neemt niet, aanvult het niet aan handen en aanvult het niet aan huid, aanvult het gewoon aan dat. Hij heeft dat best voor hier op eerd, dus dat je maakt. Die werkelijk du, wer du werkelijk bent, als dat Jezus je pot van die. Die zeilen en Jezus, dat zeil en Jezus pot van die. Snap dat? Krijg je dat bed? Dat is het bed aan eindelen. Wanneer een man sterft, dan blijft de charpa liggen en zijn zeil die is im leven. De charpa dat. Wat ik moet dat zeggen? Wanneer du was sterven, du was het vielleicht niet meer eens aanworden. Zo'n leicht het etwas wat als dat. Het is bloos die charpa je pot, die charpa dat ik denken. Die denken als die zeil aan des charpa. Dat pot van die wat hij denken dat en zijn en dat denkt vernemen dat, als die zeilische pot van die. Ik had zwachtenissen gelezen van mensen wat im hospital gestorven zijn en ze op eenmaal bevingen zich, ze zijn te boven en eigenlijk van de stoel en heeft natuurlijk kracht hetzelfde als je gedacht. Vangt pas ons zeer vredelijk te worden, je vangt ons zeer schijn te gaan. Hij weer op eenmaal boven en eigenlijk van de stoel en hij zag waar ze hier met zijn charpa schaft op bad. Hij had kracht wat de dokter zei. En op eenmaal wacht hij terug aan zijn charpa op, because de dokter schaft nog langer maar aan. Op eenmaal time de jas wat al in een eigen stoel wil zweven deed, die komt nog terug aan charpa aan en soms zei ze weer van kop 1 terug aan hem charpa na komen en wacht op van om te rieren waar hij met heen. En dan zegt de mens ganz kracht tegen de dokter wat hij gezegd heeft, dat hij door boven een eigen zweven deed. Oké? Dat wat is charpa ligt hier zit ganz uit. Dat deed niks. Er wordt geen leven aan de charpa baan. Dat levend wie door staat boven een eigen. Die vangt zich onderaan te zweven zoals een jas dat. Die kan los rammoven. Die is kwart gebongen maar aan val. Die valt kwart eraf. Because op eenmaal als dat irdische vangt dan uiteindelijk dat zich ganz uit een eind van deze zeil. Help je dat met te verstaan wat ik wil zeggen? Oké, nu wil ik met dat een vergelijking maken. God is een geest. God is niet een grote wethooier teddybeer, grote mens. God is een geest. Hij brukt niet schouw aantrekt met zijn feit worden bewaard van al die stenen. En zo, wanneer ik sterven word, dan blijft er bloos nog een doosval wezen wat je nog wordt in de doos stappen, ingegroeven en dat eeuwigje ga je niks meer te doen. Met mijn zeil, mijn zeilische
pot van mij, ga je niks met te schaffen. En wanneer dat zeilische pot van mij verschwingt dat van mij, blijft er bloos strumpelt hij eenmaal nog een klamp die hand op de eerd en op een vloer op en dat wat aan de doos naar doen en inge groof, dan wil je zeggen, oké, nu hebben we uiteraard op de rente, dus het waar. Hoe lang ik nog wel aan de stoel zijn en checken wat je met dem charpa doen? Ga je geen idee. Nou, wat je nu zeg vertalen, wat ik real heb met somebody verteld. En arbeider, wat met meetup en dat jezelf je schaaf zo verdeed. Hij had een eigenlijk gehad aan de stad. Hij vond aan zo'n streep weer door Grijschaft bij het park, because hij had fix. En hij weer niet reingans klaar zijn, met lood bij die sta. En met een reinig oven, ik weet niet wat alle omstanden weer, maar hij had zo hier voor. En hij vond over aan deze glas verlenen. En door met kracht en een tractor en zo'n tractor dat hing in de bak voor de groeven kan. Hij smattert en zo'n ding staat aan. En next wat hij antwoordt. Wil je weten? Next wat hij antwoordt is dat hij jet even weg even. Dan, als hij onder ziet waar hij staat, dan checkt hij terug en zit hij. Waardoor deze ambulance jongens schaffen zich door raam met de koor. En ze moeten met een scheier dat dak lossnijden, dat ze kunnen door een charpa uitnemen. Hij checkt terug en zit dat ze snijden, dat de koor vettig, dat blaagt alle twee. En dan zet hij wat mensen uit de koor uitgeholpen. En dan zet hij dat als hij zelf. Dat is zijn charpa. Vertelt hij mij. Ik heb er aan het geschaft. Ze noemen we Sean, dat is een beetje een vreemde French name, maar ik heb me aan verteld, gereed. Dan vroeg ik hem zo wat hij zijn weer. Hoe veel zie ik dat hij wat hier staan heeft? Dan zei hij van hier staat weer een kleine gras wijd even op. Dit pot weer ganz krak zo real en hier had hij wat greinet. Hij weer langzaam van even op te gaan hier. En in werkelijkheid, daar is al niet een greinet gras die ziet op. Dat is best gelijk en dan hingen we nog een half tuin. En dat wat hij zei, hij had even een weg even, zoals het werkelijk is. Dan we vangen schroes even op hem gras en hecht te gaan. Dan vroeg ik hem, hoe voelt je die als je dat staat staan deed? Hij zei, zo vredelijk, zo makkelijk, als wat ik me niemals meer aan denken kan verstellen. Zo schijn je aan het doorstaan. Dan vroeg ik hem, en wat komt je dan terug naar die charpa? Because de Bastian vertelt me dat. Dan zei hij dat ik had een handje veld. Hij had geen gezien, hij had bloos een handje veld wat aan hem schullen. Ik wil bij die. De wist een hand, hij had bloos dat je een klein beetje nooie schoven staat. Daarom had hij wist, hij zal terug daarmee gaan. Zo hij gaat terug even weg even. En zo voert de ambulance weg. Na een ambulance wacht hij op met scharakel, je weet al, nu is hij aan zijn charpa. Hier valt hij geen weet al, en hier valt hij alle weet al. Zij verstaan, hij weer van zijn charpa uit een eindje doen, de jas weer van zijn charpa zo weg doen, als wanneer hij stort, hij weer raakschuldig, hij weer uit een eindje scheiden van zijn irdische charpa. Nu kwam hij terug aan zijn irdische charpa aan, en nu deed dat zeilenleven waar dat terug aan hem charpa bijna zo functioneren als wat we vandaag doen. Zodat hebben we dat veilen. Ik kan het veilen met mijn vingers opdragen. Ik kan het veilen dat ik mijn vinger bied. Ik kan het veilen met mijn haar. Ik kan dat veilen. Hij kan dat niet veilen wat met zijn charpa verging. Because hij weer uit een eingetraan van zijn irdische charpa. Oké? So hij weer aan dat jesselje pot, dat zeilische pot, weer op pot gegaan. Maar hij waakt terug op. En als hij terug opwaakt, dan weer waren alle die weiden ram aan zo zijn charpa, dan lieden met, wanneer hij een schrakelje eigenlijk als je was. Hij weer verbroken zoals Jezus van de wisch. Ik weet niet wat. Alle grote, als ik aan moest zijn, dan had hij alle grote ijzerstangen uit arms en beinen en zo weer uit, om dat alles in terug te heilen. Hij weer schrakelijk verbroken. So, nu ga ik je het verzacht te zeggen, wat het meint, wanneer het zeilische leven van ons charpa uitgaan is. Oké, dat een bijspel van wer God is. Hij weer ganz, das Sean vertelt, wie ganz real. Hij zegt de mensen, hij zegt zich, hij kan zijn koor. Maar hij weer niet aan zijn charpa. En apparently, als er een handje was, dan heeft hij gezegd, het is nog niet die tijd dat ik was gevoerd. Blijf bij die charpa. Die tijd is nog niet aan. So hij waakt terug op aan zijn charpa en hij leeft vandaan als hij zich te houden had.
En hij was zeer voorzichtig met het vertalen, because hij had nog geen meer gevonden wat aan dit geloven deed. En dan deed ik aan het ganz liebend erklären. Ik geloofde aan en ik kon die nog meer ervan vertalen, want het was niet schierig best. Hij was erstaunt dat hij moet somebody gevonden wat aan kan meer van het vertalen als plus zei, dat had plus enkel verrekte droom gehad. Because aanbieden zo wat real is, dat hij wilde te hem vertalen wat ik weer over het dam had. En zo ik kan hem de waarheid wijzen ervan. Zo wat ik met dit wel zei vandaag als God is een yes en wie moet am yes kennen leren. En zo God is niet in Charpa bu een yes bijna woont. Hij is bloos dat yes pot ervan. Hij heeft niet naar de irdische neidig te hebben zoals hij ons heeft am irdische neizaad. Is dat goed je nu weer herklärt? Oké. Nu zegt Jezus, ik word teruggaan. En ik wil hem voor vragen om jullie something checken. En troosten. Somebody wat alles er ding kan openbaren van wat Jezus heeft, Jezus deed en wat hem komen is. En dat wordt een kracht zijn. We willen nog meer ervaren vinden wat we een beetje alle zo'n dingen zodat het verständlich maken. Maar wat is een kracht wat we worden krijgen. En zo. Jezus heeft teruggenomen voeder en hij heeft hem voeder gevraagd, was du dem Heilige Geest schakken en mijn steed door te zijn. Ik wil zo jaren bij de mensheid zijn. Dat hij van Jezus immer vernomen, hij wil waarlijk met de mensen toe. Als ze een soort krankheid houden, of een andere krankheid houden, als het een jonge persoon weer, als het kinderen weer op zijn schoot, of als het een oude tante weer, wat er wil jaren haar kind, wat er met een duivel bezeten weer, zal je geholpen worden. Jezus had interesse voor een alle. Zo je kan je voorstellen, Jezus wil waarlijk met je te doen hebben. Nu zegt hij tegen de vader, was du dien yes? De yes Gottes. Was du dem schakken dat hij wat bij mijn mensen zijn. Ik heb mijn bloed laten ranen verdienen. Ik heb de prijs getold. Er is geen zindenschuld. Wat nu nog tussen mensen en God stonden dat. Waar we nu naar dem Heilige Geest schakken dat hij wat is een kracht zijn. Dat hij wat aan deze mensen wonen. Jezus kan niet aan deze mensen wonen. Because hij werkt aan een charpa. Want Jezus wil dus met een charpa hier op iedereen gaan. Dan wordt het een beetje schwierig zijn zeggen. Jezus kom aan mij aan. Harvey is wel groot nu ohne nu nog een mens aan aanbanen ha. Einem reikt ook. Zo van Harvey nu zei Jezus kom aan mij aan, want hij heeft gezegd, want ik nu weer vragen Harvey kom aan mij aan. Dat wie je dat beetje schwierig zien aan mijn stelling, want ik nu wel Harvey nu kom du aan mij aan. Zo Jezus zei ik wel dem Heilige Geest schakken, die kan aan je banen wonen. Because mijn Geest is aan de scherpe banen en dat kan goed zien met mij toe. Er wird es ein Diebel bezeten, der hat über 2000 Diebels an den Bahnen. Also wir haben so viele, 2000 Schweine für so Preis. So, wir weten nicht, wie viel an den Bahnen wären. Und wir ganz drak wären die Bahnen. Sie früher am nach was die Nomen, sagt er Legion, das meint bis, ich weiß nicht, Soulfest. So viele Demons, haben sehr viel seine Devils wieder an das eine Mensch banen. So, sind mehrere Gäste, was sich an das eine Bahn abholen. Ab einmal, als es ein Yes, right? So, dann können mehrere an einer Stelle sein. So, nu sagt Jesus, ich will dem Vater fragen, dass er wird sein Heilige Yes schacken. Und nu weet je dat Gott zelfs ist ein Yes, und Jesus fragt, lieber Vater, was du nu gaan met al onze, wat we het evangelium brengen dan, was du gaan aan den banen wonen. Dat is de yes Gottes. Dat is God zijn ene yes, wat hij heeft geschickt, om bij mij en die bij zijn. Aan mij en aan die te wonen. Dat is niet een vreemd dat something we ons vergruwelen durven. Al dat schijnste, al dat liebendste wat du hast ever vastgesteld, wer God is, wer Jezus is, dat liebendste pot ervan, dat is dat wat du hast mag mir wünschen. Want du wirst schon met Jezus te zijn, dat meint du wirst gleich zijn nabijheid te hebben, zijn nabijheid te veilen, zijn aanleiding te veilen, en openbaringen te hebben, klaarheid te hebben, vrede te hebben.
Jezus vraagt, Vader, ik voed, ik ging aan, ik was op tussen een mens op de eerd, ik deed een prijs tolen op menselijke weg. Ik ging door de schuld lijden, alles door, dat verslagen worden, veracht, verspot. Mij wordt om kruis aangenageld en ik blad te dood. Omdat ik kan die in je rent alle vriezaten vergaat. Dus niet in zin en schuld wat die wat terughouden vergaat. Evers. Niemand. Bloos van dit niet was aannemen wat hij voor die doen heeft. Zo. Nu is Jezus teruggegaan en hij heeft gevraagd, Vader, was du dien juist schaken? Dat is, kost die verstellen hoe wichtig mijn zeilenpot van mijn leven is? Mijn zeil die ik bezorgd dat hij wat nev en vrede zijn met God. Wanneer ik sterf, dat mijn zeil zal bij God aangenomen zijn. Dat is mij wichtig en dat is die wichtig. Wist du waarlijk zijn dat een dien juist uitleggen aan somebody else? Wist du dien juist every jaar dat ik met somebody else gaan op zijn? Dien zeilen leven? Dat is die zeer wichtig. Kan je verstaan wat ik zal zeggen? Hoe wichtig is die dat die zeilenpot van die wordt bewaard blijven. Er zal geen zes weer bijkruipen zijn als wat u en dat met tussen die God was rein en rijk ha. Du was geen bezig maar aan die zeilenleven aan ha. Geen aanvoet zal de duivel ha aan die zeilische leven. En wist u die zeilische leven uitleggen aan zes weer? Wist u dat every jaar dat zes weer kan dat bij zich ha? Ik geloof niet. Ik geloof niet. Jezus vroeg, Vader, ik had een prijs getold. Ik vraag die nog something wat vielleicht ganz allmählich is bij die. Maar ik deed something wat ganz allmählich is, dat is mijn leven te geven om de prijs te tolen voor alle mensen op de aarde. Nu heb ik een vraag aan die lieve Vader. Ik heb something gedaan wat ganz allmählich is, maar du hast het onderkant. Nu vraag ik als du ook was wat doen. Was du dien ene jes, dat zeilenleven waar du bent, kan ik die vragen als du was dien zeilische leven, dien jes, waar du really bent. Best du waarlijk ten dood van die evaluaten en laten dat aan deze zuster, deze broeder, deze zuster, deze broeder, deze man hier, wat een zware ding beleeft. Je hebt er ding daar wat ganz allmählich gewoon uit te houden. Best u waarlijk, vraagt Jezus. Best u waarlijk dien jes wat du best. Eeuwig laten. Dat deze mama kan wijsheid hebben met er ding. Dat deze broeder wat vrede heeft. Dat u was met dien jes en deze banen zijn. En je haar, dat is een mens die wat veel maken. Dat is een zuster wat er champ voor wat gaan. Dat is een kind wat er wat trouble heeft met klagen als het als jaren nee zei. Best u waarlijk om aan deze mensen bijna te wonen? Wat bezegt de voordat is in staat? Hij zei, Jood mijn zin. Ik zeg de prijs wat u told hast. Ik zie waarlijk, mijn ene yes. Waar ik really zie. En deze broeder bijna wonen haar, en deze zuster wonen haar, en deze lied wonen haar. Die zal er de dingen van vertalen, dat ik zie waarlijk, als de Vader van hemel, mijn yes laten, en deze man bijna te zijn. Dat is de hele yes. Waar is dat? Dat God zijn ene yes je geeft. Is er dan oorzaak dat je weer als hij er angst veilen van aan? Dan krijg je dat wanneer je dat zit dan krijg ik al. Nee, dat is niet oorzaak angst te hebben. Because de God wat die gemaakt heeft, de God wat hij zegt, ik had die al je chant ver de wereld gemaakt weer, had ik die al in oog. Ik had al je plant dat ik die maken wil. Du wirst al zo ver mij al. Dat is alles je Vader. Haf je gezegd te wat Jezus verhoorde. God zelf, de lieve Vader, wat du die hast al veel meer vrijgesteld, wat is hij? Hij heeft zich rijk gemaakt, aangeveiligd
En Joey zegt, en hij heeft zijn Heilige Geest geschickt, omdat du kost. En hij zegt, en trooster bij die te hebben. Wat van schijnt het woord, wie we kunnen hebben voor zo'n Heilige Geest als een trooster. Wat die wat troost geven en irgendein verhältnis wie du kostbaar zijn in je leven. Wees rijdt met God voor je, met zijn Heilige Geest. Wij hebben klaar dat hij wel de Heilige Geest bij zich te hebben. En hem te eren en ondertjanig te geven. Dankzij. Zie je dat je hebt aan de grote vrede. Weet je dat de Heilige Geest je betrieben? Ik zal dat schön lezen hier. Dat hebben we hier opgeschreven. Dus een vers in de Bijbel wordt zeggen dat we kunnen de Heilige Geest betrieben. Hij heeft je vielen. Dus du hast je vielen wat die mag slagen goud veilen. De Heilige Geest hier ook. Dat is in Efezer 4 vers 30. En Efezer 4 30 zegt, en doet niet dem Heilige Geest betrieben. Wenn je zet met dem Heilige Geest gesiegelt bij een dag van je erlezing. Wie wil dem niet betrieben. Die heeft je vielen. Ik leid dat een uitzakt wat ze betekent als een duw. Als Jezus getauft wordt, dan komt de Heilige Geest op Jezus en zaad zich aan en dat leidt zich van de duw op om je land weer. Ik leid het als because een duw heeft de eigenschap van dat is een zeer vredelijk vogel. Dat is niet een hoofdje met kleven, dat is een vredelijk vogel. Het is een vogel wat zoals ze mij gezegd heeft, die dat zich met een partner no aangaan en blijft immer aan dat ene partner aan. Wanneer de een partner aankomt, dan blijft dat ene vogel alleen. En die heeft een zeer klare poren. Die blijven immer bloos aan één poor. En dat is een zeer interessante bijspel. Maar Jezus wat betekent als een duw. En wat wil ik maar doen, wanneer ik een duw had, wat ik had kunnen zoveel toom krijgen dat die mij weer op de schouder zetten. Wil ik dan kunnen al zijn vanjes ver hebben, ik dan zit ver hebben, blijf weer de duw dan blijven, of wil ik dan probleem maar een beetje voorzichtig zijn en een beetje langzaam doormoven. Like, kan je het een beetje voorstellen wat ik wil zeggen? Of wil ik het shoot. Dan wordt het vogel likely wegvliegen, right? So, de Geest komt nu ons zoals beter een duw betekent. Du dat die bewelkomen en maken tussenveilen. Oder du kannst den betrieben met den wegschrijken van die. Ik wil niks van die. Go hier voort. De Heilige Geest wordt die niet bematten. Dat is die aanlouding. Wat hij zei jaren nog hier dat. Dan komt hij. So, we kunnen als een interessante ding vinden. En dus we eerst al de hand hebben, meeste van ons willen toestaan, we hebben ons tijd wie ze gegruld van aan. En dat is because we zijn aan de opbrenging geweest, we zullen niet kunnen verstaan waarom en waar en waar is dat. So, we hebben never kunnen klein onder verständnis krijgen, waar is de Heilige Geest, wat is de geschenk en waarom hebben we den. So, we weten niet, so we gaan ons immer een beetje verschuchterd geveld van den. Maar Jezus zei, ik wil je wat beter checken als van ik zelf hier aan ben. En dat wens ik, wil je ziemlich veel over nadenken in de nächste some dagen. Jezus wil ons wat beter checken als van hij zelf wil blijven. Dat is zwaar te begrijpen, kan ik verstaan, maar laat je dat te openbaring worden. En zoals je dat wat weer te openbaring kunnen, je dagen wat je niet worden, je schijnen wat je niet zijn zingen. Ik zie God zien tjen. Dat lijkt wat je bloos schijnen gaan zingen. Je dalen je dat oren van te horen te gaan. Jezus heeft de Vader gevraagd en heeft zijn ene Jezus je schanken met bij ons te zijn. Ons dingen te wijzen, openbaren, wat hem komen is, zegt het, Johannes 16. En hij zegt het wat beter zijn als van ik weer aan bij zijn. De jongeren die zullen terug naar Jeruzalem gaan, die zullen de leren met de verspreking over je krijgen. Je wordt getauft worden met hem Heilige Geest, zegt het in
Apostelgeschichte, in Acts. Apostelgeschichte 1, vers 4 en 5 en A. Daar zegt dat ze al in Jeruzalem gaan leren. Met de verspreking wat ik gekregen had. En ze worden van met hem Heilige Geest getauft worden. En die worden een kracht krijgen, nadat de Heilige Geest op je gekomen is. Dat ving Apostelgeschichte 1, 4, 5 en A. So Jezus heeft het zeer voorzichtig erklärt, dat is neidig. Dat ik ga en het is neidig dat je something else wil zeggen. En eindelijk ving we een steed dat ze halen de tafel gekregen. En Johannes, oder wer es oder von redet, das in Apostelgeschichte 19. Daar hebben mensen al een tafel gekregen, op dat ze haar bus gedaan. En dan wordt je gevraagd, so, op wat heb je een tafel dan gekregen? Want je niet hebt op Jezus of met hem Heilige Geest. Dan zeggen ze, wie weten niet meer dat een Heilige Geest gegeven heeft. So ze hadden niet meer kunnen gruwelen van den. Wenn ze hadden hem nog niemand een erkläring van je krijgen. Dan deed hij een van Jezus vertalen. En hij deed een tafel op dat zij nu aan Jezus geloven doen. En hij beet voor hen. En ze kregen de vulling van hem Heilige Geest. Vrede komt over hen. Vrede komt over hen. Klaarheid komt over hen. Dat bij ze viel van gisteren, dat op eenmaal afgesneden. En ze werden vrouw, ze werden vrij. En ze vangen aan uit te rekenen aan en dat vertalen. Wat Jezus ons really heeft had. Petrus zijn schatten. Het komt over andere mensen over. Ik weet niet van waar Petrus zijn schatten maakt. Nu een klimaat, er is niet nu licht bij het. Zie? Klimaat schatten over de mensen het karpa. En de mensen worden gezond. Dat weet ik, because Petrus is een wondervolle mens weer. Du hast kracht dat aan die, wat het bracht. Zo'n zeugnis is aan. Because het zegt, wanneer we worden aan Jezus zien noemen, de voeder vrouw, dan wordt ons dat geschonken worden. Dat is waarom man dient te overwijden. Dan is het bloos de waarheid onderkennen wat God gegeven heeft. In Psalm 103, wat ons al onze zinden vergeven heeft en heilt ons van al onze krankheden. Wanneer we aan die waarheid worden God aanroepen en zeggen, God, du hast gezegd, die Jezus met bij ons en dit kent dat de oorwij, wie zij in Jezus noemen, zal deze wij ook verlaten. En danken God voor wat hij versproken heeft. Because it's God wat aan die woont. God zelfs wat het kind gemaakt heeft, God zelfs wat die gemaakt heeft, is nu aangewilligd om aan die te wonen. Dat is waarom du zo'n troost veilig hast. Dat is waarom du zo vredelijk veilig is. Dat is waarom du zo'n verlangen hast. Wanneer du een ding metdraagt is, wie du hast die verscheucht met somebody else. Dat die draken, die draagt het met, die wist je los zijn. Maak zijn hart mal op, Tim, voordat hij mij draagt dat. Ik wil dat los zijn. Waarom is mij dat zo zwaar? Maak die zelfs op en zei, voordat dit zal van mij genomen worden. Dit je draagt, dit je viel, dit zal waargenomen worden. Wees mij en klaarheid, wat heb ik te doen, dat ik dit kan recht voor die te bestaan krijgen. Vrede komt even zo'n persoon even, wie zich opmaakt. Because de Heilige Geest is daar en neemt dat trage uit wat er is verschwindet bijna weer en dat je viel. En dat je dagjes en dat je wassen. Maakt die dat vrouw rein en dat wat hingen die is hingen die kost ver weg gaan. En sommige mensen die krijgen dat bloos because ze zijn ganz alleen. Schaffen ganz alleen, dan vielleicht brood bakken, dan vielleicht abwaschen en vangen aan te bidden. En God zei, God vul me aan met die Heilige Geest. En dan vangen door krijg aan op eenmaal dat vangt plus aan tronen te hebben van vrijheid. Toen de vrede komt even en vangen aan dingen te zijn en te beleven. En dat hart wat warmt op, dat valt op met de vrede. En vangen aan met schijngonen te zingen. Wordt het bloos eigenlijk zware dagen serveren. Anderen die beleven dat, want somebody die hang op leidt en beet voor den, dan krijgen ze de Heilige Geest den wij.
Andere die voorhand weer van dem Heilige Geest geleerd wordt en zij bloos toe zich, ik neem dem Heilige Geest van open en ook aan mijn hart na. Dus is wat somebody de message, een boodschap brengen dat van zei, Heilige Geest, dat wil ik aan mij ook hebben. Kom aan mij. Woon aan mij. Doe mij ook aanleiding geven, zoals het reden naar groot gezegd heeft, voor hij aan dat. En krijg door met, wordt het bij hem aan, irgendwas passiert, diep bij hem hart, en dat vangt aan met vrede even te schelen. Wil ik me verder immer Angst verhouden, wil ik me al zeggen über veel Leute, ik wil me dat niet gewoon verder in Zeugnis geven, dat bubbelt en rand op eenmaal met vrede even. Het is ganz leicht zitten dan voor andere mensen, ik had geen schuld meer. Meer rand op met vrede even. Dat kan die thuis alleen passeren, dat je hier krijg van krijgen. Dat kan zijn, we immer als we die hart opmaken en zeggen, Vader, vul me met die Heilige Geest, zoals du versproken had. Wenn du zegt dat we beter zijn als wanneer ik met Jezus te kennen, ongezicht zijn. Ik wil dat. Ik wil dat wat Jezus zegt, wat beter weer voor mij, als plus dat hij hier om zijn. Doe dat ondertjana. Word bekend met hem. Because de schrift zegt dat zijn schub hier is zijn stem. En du moet dem Heilige Geest zijn stem leren kennen. Dat hij te die kan reden en leiden. Ik te immer wieder en wieder zijn stem kennen te leren. Some van jullie, oké, ik weet niet hoeveel van jullie zijn dat 's morgens. Ik vul op eenmaal de stem die me dat te hard te leiden, wil ik zo met aanleiden te des redenen beden. Voor hij weer opgaan om de boodschap brengen. Ik weet some van jullie weer van hier, maar dat weer bloos zo. Ik moet leren, nou, als deze stem, als het reden dat wat ik niet zou doen, als het bloos een interesse wat mij wil kunnen jankeren te doen, maar ik voel dat wil aanpassen, dem 's morgens dat nog te doen. En wie deed dat? En te laatst deed ik nog aanvragen, wil somebody gleich, want wie deden verdiend beden? Dan zijn we hier in de strijd naar verre. We zijn weer geïnteresseerd zijn, want we willen in gebed spreken over den. En de redner stond hier verre, en die bloos in Mike houden, heeft geen onderscheid niet. En vanaf vond een persoon mijn vrouw op en zegt, ik zie van den dag aan, als dat mijn buk weer is, ik had zoveel ouder aan mijn darm, dat wil eigenlijk niet. Ik kan niet irgendwas eten. Ik moest bloos vet zijn wat ik eten doe. En meestal van dat gebed, zij stond hier bloos in een rij met aan. Zij zei van daar, meestal allebei, ik ga je eten whatever ik wil. Ik dronk maaltje, dus ik niet maaltje drinken, dat me ring voor het thuis zaten. Ik ga van daar dingen eten, zoals ik niet al veel jaren niet ga. En zij zei, ik zie ganz gezond. Dat is de kracht van de Heilige Geest. Wil we den? Of wil we ons nog maar eenmaal gruwelen van dem? Van den gruwelen is van God, ons Vader, ons gruwelen. Hij heeft het goud ver met die. Hij had Jezus even de prijs getolen dat de zijn kind kon zijn. Harvey, was u abrapen? Vielleicht will Harvey die wat aankronen af en op en aan. Dankeschön, Edward. So, dat maakt het einfach te verstaan, niet zo? Steht dat Jezus hier bezien in de stad, die willen in mij banen staan. Nu wat er in mij banen zijn, en ik kan hem metnemen, en ik kan hem met naar huis nemen. En die kan hem ook alle met naar huis nemen. So nu kan je rein alle Jezus met naar huis nemen, en daar wil niet meer naar Honduras voor. Er naar Salvador, er naar Israël. Dan een kraak hier waar we zijn, hebben we hem in hart nemen en nemen hem met naar huis. En dat zegt ze zullen in Jeruzalem gaan en leren wat zij kracht van boven worden krijgen. Maar dat woord worden zij de kracht dat zegt, we gaan naar Jeruzalem, maar je dynamite van boven krijgen. Dat is wat really willen zeggen. Wer weet wat dynamite is? Wer weet wat een firecracker is? Kwete. Te Weihnachten dan zijn aanstekken kracht. Stekken. Je zal leren dat je een firecracker wordt en je naam krijgt. Wer wil een firecracker in zich bijna hebben? Something wat er schelen wat van banen. Dat zegt wat van onion en haag schelen.